Geländer viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. Ik heb echt genoten van deze sleutelheuveltrap. Ik hoop Gerald, samen met Bas en de adjudanten, gaat voor de komende dag genieten van de Wereldstad, van de optocht in onze Wereldstad. Ik hoop dat Gerald allemaal gaat komen. En dan wil ik eindigen met een liefspreuk. Als jongen van de Knoes wil ik in de Wereldstad helemaal toes. Greus en met de nieuwe vlaggen van en top zit de Wereldstad gans op kop. Gelijk aan. Dankjewel. En het volgt naar onze 72e stadsprins, Bas de Eerste Jensen. Nou, Bert, ik kan het vertellen. Van de Veur en straks nog iets tegenop om wat te spiezen. Ik had heel veel zin in mee, maar het was niet het meest gemakkelijke moment. En het enige was om een zoon op Erwin hier te krijgen is een kwartier spiezen. Dan kom ik gewoon zo weer, tot ik terug. Geen probleem. En even nu, vergeet niet, al is er geen weg, geen sprong en geen druk, met de vastelovend geleide kunstdruk. Geleid, Allah! Dankjewel voor de verplaatsen te gaan schieten. Maar ik vraag jullie Paul een flinke toets te geven op onze stadsjeugdprins Henry de Eerste. Onze stadsprins Bas de Eerste. Op ons sleutelende dag. En natuurlijk in geleid door kunstdruk. En allemaal vastelovend samen. En de Willemars S. Avanche.